Waar ging ze naartoe? Nou, ik kom van de winkel af. Oh, de kunst van de winkel af. En de woont hij in Hertje Venlo. Ja, Q4. Beste buurt die er is. Wat maakt Q4 zo leuk? Vertel. Leven mensen, mooie buurt. Waar ik woon is hoofdzakelijk nieuwbouw. Perfect. Het is echt mooi wonen. Ja. Best een echt Venlo's meisje? Ja. Ja? Ja. Geboren en getogen? Ja. Waar stond hij in Wiegje? Jan Ververstraat. Oh, dat is in Noord. Nee, dat is hier achter het Villapark. Bij het park door. Jan de Ververstraat. Oh nee, wacht, ja. Ik ben als je doorriet, ja. dan komt ze op Ik ben in de war. in het park. Ja. Ja. Dus daar hebben ze het kort bij Hoes gehaald. Ja, ik heb al overal gewoond, maar nu weer terug, ja. Oké. Vertel, Ja. waar hebben ze overal gewoond? Rotterdam, Schijndel, Breda, Etteleur, Tegelen, Blierik. Ja. Heb ze Theo de Belveld. King nog gekend? Hoe Nee. Schijndel? Theo de King, hoe Schijndel? Het zit me niet. Nee? Zolang heb ik dat niet gewoond, Oké. maar Oké. En wie kwam dat? Dat zich van hot naar haar ging? vriendjes, huwelijk. Ja. En worden dat veel vriendjes en veel huwelijken? Oh, dat viel wel mee. Veel wel mee, ja. Oké. Met hetzelfde vriendje ben ik wel een paar keer op en neer voor huis. Ah, oké. Ja. Maar dat is niet meer. Nee, want ik ben naar Venlo gekomen, van Rotterdam naar Venlo gekomen en van Doorhoed ben ik eigenlijk ook weer verder gaan kijken in Venlo naar andere wijzen. Dus Oké. ik heb in de Vlinderstraat gewoond. Eerst in de Oetvaarderstraat bij mijn elders. Dat is later nog de Vlinderstraat geworden. Van de Vlinderstraat ben ik naar andere dingen gegaan, naar andere steden. En toen ben ik terug naar Tegelen, van Tegelen naar Venlo. En van Venlo naar Venlo. Ja. Dus ik heb toch al 2 keer gewoond in de Vlinderstraat. Deze scootmobiel, de heeft ze nodig. Ja. Want? Ik ben een mestpatiënt. En mijn lopen is niet zo heel erg super. Ja. En mensen is een hele vervelende, Zenuwziekte. sluimerende Zenuw, aandoening. ja. Wanneer is dat bij dich geconstateerd? Na de geboorte van mijn eerste kind in 2000. Misschien had ik het ervoor al. En wat voor problemen kreeg ze dan, na de geboorte van die kind? Blindheid aan de ene kant. Later nog ook aan de andere kant. Dus ik kon eigenlijk hoofdzakelijk niks meer zien. Ik liep met een baby en ik kon niks zien. Ja, was heel eng. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Want dan kreeg ze niet alleen dat ze twijfels aan die eigen lichaam, maar ook dat ze twijfels van kan ik mijn Ja. kindje wel opvoeden. Ja. Ja, daar zoek ik heel erg mee. Maar nou, Dan heb ik weer een nieuwe baby. heeft ze een nieuwe Ja, baby. nieuw kind. Geen baby, maar daarna heb ik weer een nieuwe baby gekregen, ja. Ja. Maar wie heeft zich dat dan ontwikkeld met die ogen? Met die zicht? Dat is op zich is dat wel iets beter geworden. Het is nooit 100% beter geworden, maar wel iets beter. Maar ja, nu is het gewoon hoofdzakelijk het lopen. De ogen, ja, dat neem ik dan maar op de koop toe. Dat huurt er gewoon bij. Maar mijn been laat me heel vaak in de steek. En dan pas geleden hebben ze bij mij borstkanker ontdekt. En nog meer kanker. Dus ja, ik ben er niet goed aan. Maar ik ga gewoon door, ja. Binnen een tijd en de krijg me niet plat. Dat is bewonderenswaardig, Ja. dat ze zo'n goede zin helst dan. Ja, ik zou wel moeten, hè. Ik heb nog een jong kind in huis, dus ik zou wel moeten. Dat helpt me wel een beetje in de muur. En een hond hebben we sinds 2 jaar nu. Die helpt me ook wel Aan de gang. aan de gang, ja. Dat ik wel af en toe even moet gaan lopen, dus ja. Dus een beetje bewegen, dat gaat nog. Jawel. Ja? Het is niet helemaal dat ik niks kan, maar jawel. Oké. Ik doe ook wel met fysiotherapie wel ook lopen op zo'n loopband. Dus om dat ook een beetje in beweging te houden. Een beetje fit zien, zeg Mhm. maar. En ik doe mee in de vanloop. En dan doe ik het laatste stukje. Dus vanloop met de scootmobiel. Dat meug? Ja, dat is een speciale... wie had dat ook alweer? Walk on wheels. Dan komt ze met de scootmobiel allemaal de vanloop op. En dan doe ik het laatste stuk lopen.
En dan is elk jaar is mijn eigen doel Om iets verder te lopen. om iets verder te lopen, ja. En wie let er op die scootmobiel als dicht? Mijn man riet er achter me gaan. Oké. Die loopt ook altijd mee. Oké. Ja. Dus daar is een man. Ja. Je woont ook samen? We wonen in dat mooie huis hier. Oké. Hey, en hoeveel kinderen hebben ze dan in totaal? 2. 2. Oké. Eentje woont in Engeland. Ja, en eentje woont hier bij mij. En Die- dat in Engeland, dat is al 24. Dus, Heeft hij dat een beetje van dicht georven? Dat hij ja, all over the denk place... ik, denk ik, ja. Dit is zich iets beter bekeken door om naar Engeland te gaan. Ja, Hoe bedoelt ze dat? Is het in Engeland beter dan? ja denk ik, weet Ja? ik niet. Ik huur alleen maar goede verhalen. Oké. En wie is het in Engeland terechtgekomen? Via het werk? Nee, een vriendje. Kijk, daar zien ze weer, die mannen. Ja, vriendje. Ja, een vriendje woonde in Hongarije. Het woonde toen nog tijd ook in Hongarije. Is met zijn vader door naartoe gegaan, met mijn ex dus. Door naartoe gegaan. En ja, van Doorhoed is het vriendje achterna gegaan. En die zijn allebei naar Engeland gegaan. Dus. Oké. Ja. Maar die jong, die komt ook uit Hongarije? Ja. En die heeft al werk gevonden? Ja, ze zijn allebei in het werk. Dus Oké. ja. En in welk deel van Engeland wonen ze? Leeds. In Leeds? Ja. Oké. Ben ik nooit geweest, echt wel? Ook niet? Nee, nee. Ik ben wel in de buurten geweest hoor, Londen, en, maar niet echt in Leeds. Nee. Oké. We zijn wel 2 jaar terug geloof ik, zijn we wel in de buurt geweest. Maar dat was nog net iets te ver om even te zeggen van we komen op bezoek. Dat was het te kort dag voor omdat we maar 2 dagen of 3 dagen met de boot gingen. Dus Mhm. de laatste dag was te veel om donderdag naartoe te gaan. Wanneer heeft ze haar voor het laatst gezien dan? Volgens mij 3 jaar geleden, toen kwam het hier bij ons in Nederland. Hij had een dikke mond gelogeerd bij ons met zijn vriendje. Oké. Ja. Heb je wel een regelmatig contact? Jawel, we appen heel veel, we bellen. Ja. Dus dat gaat goed. Ja, reizen is natuurlijk ook niet zo makkelijk voor dich. Nee. Dan heb ik wel een vakantiescootmobiel, dus een klapbare zeg maar, en een rolstoel. Maar ja, Hey, en wat ze net zei, wat er allemaal nog bij dich geconstateerd is, wat zien de prognoses? de borstkanker, daar ben ik aan geopereerd. En ja, nou ja, dat loopt nog allemaal. Dat weten ze nog niet zeker of dat volledig weg is. Dat zeggen we wel, maar hè. Dat moet nog, ja, over een half jaar krijg ik weer een volgende controle en dan huur ik meer, hoor ik. Ja, en dat andere, dat zit in mijn nek. Ja, en daar weet ik nog verder niks over. Ik weet alleen dat het Worden er dat zit. de uitzaaiingen? Nee, hersenvlies. Hersenvliesontsteking. Want dan hersenvlieskanker. Dus ja. En daar weet ik verder niks van. Het is gelukkig wel goedaardig, dat was bij mijn borst dan niet. Maar ja, goedaardig kan ook waardadig weer. Maar tot nu toe zeg ik, het is goed zo. Ze zijn ermee bezig en ja, ik hoop dat ze binnenkort mij kunnen vertellen van het is niet gegroeid en het blijft zo. Er is pas een echo gemaakt en ik hoop dat het erbij blijft. Nou had ze net, ja we gaan niet zeggen wat het is, maar dan had ze kerstcadeautjes gekocht. Voor die, zal ik zeggen, Engelse dochter. Ja. We gaan niet verrooien wat het is, maar wie kreeg ze, ga je ze die opsturen? Of ga je Ik denk het wel, ja. Ja. Of komt ze misschien ook voor den tijden een keer hier naartoe? Nee, dat denk ik niet. Nee, denk ik niet. Het had het gisteren erover toevallig ook met mij dat het kerstcadeautjes wilde versturen. Dus ik had zoiets van ja, ik ook. Alleen ja, ik heb nog niks. Maar het had er nog niks. Maar we waren er wel mee bezig. Dus ja, het moet een beetje op die beginnen ermee. Want ja, de post duurt ook best wel lang. Dus. Ja. Denk ze dat ze het leuk gaat vinden? Wat ik nog gekocht heb? Ja? Oh ja, absoluut. Ja? Ja, Aha. dat weet ik wel 100% zeker. En waarom weet ze dat zeker? Omdat het dezelfde tik is als ik. En dat kon ik nog niet zeggen, want dan heb ik het al verrooien. Oké. Heb ze nog meer tics? Ja, ik ben ook DJ. Echt waar? Ja, ik wil gelijk reclame maken. Ja, want? Nee, ik ben een internet-dj. En ik ben toen straks aan het draaien geweest, zeg maar. En dat doe ik in mijn eigen huis. Boven op mijn kamer heb ik een DJ-kamer.
een studio, zeg maar. En ik doe het geer. Ik draai verschillende muziek, love songs, knuffelrock, gevarieerd, wat ze maar willen. Ik ben eigenaar van het station hoor, nog, dus ja. Wie cool is dat? Ja. Een eigen radiostation. Ja. Internetradiostation. Ja. Music Explosion. Ik heb gelijk reclame gemaakt. Klinkt goed. Klinkt heftig. Ja. Ja. Music Explosion. Ja. Frans Polk zit dat ook een keer geprobeerd goed te zeggen. Hij zei het ook helemaal op top. Wie zei je het? Ook goed. Ook goed. Ja. Gelukkig. Maar hij maakte toen een jingletje voor mij. Zo van Music Explosion. Dat klonk helemaal vet.